And that one taki you ready. Baka, dat we beetje paard alle de gevaccineerd. Allemaal die no de ready voor take a vaccin. De bejaarde verzorgsters. Alle des massa en verleende medewerking in een ziekenhuis. Des mannen Asiana, huizen bij Italiana, huizen Margriet. Den verpleegsters naar diakonesse ziekenhuis. Ziekenhuis Wanica. De comité des mannen MMC a medisch. Mungra Centrum, je begrijpt wat ik bedoel. Mungra Medisch Centrum. Medici. Na a decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En je vier a summertime. Dat want dat je ide helemaal ook toe in een vakantiesfeer. En misschien ben je aan het vliegen. Je zit als sterpunt. Ida gaan kan. Maar Arki luister, begrijp, hoor en verstaan. Wel hem geberekend dat ze waren daar. De Jammu Head Crew. Purple Teen de Ede. Paars tot in hun laars. Mij bedoel. We Arki no. Hem geberekend dat je. Aanhang. Voor DDB, ano a reisras we bedoel, maar deze reed de lano Bouterse bij de aanwezig, maar ze mochten niet dichterbij komen. Kom niet te dichtbij mij, zodat na zijn gerechtsgebouw tegen de SD en de politie gaat niet dit keer vanaf de brug afgezet, maar een beetje meer verder. Waar nou? Arkino, hier heeft ambassadewinkel. Dat na winkels aan de Petty Label naar een Nederlandse ambassade. Na Swarmang last stop voor si saptak de line is hot show. We Arki Luku si. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Volgens een berekening van berekening. Sabe Mickey Mouse dat de man bezet dat timing belt en wakti a Jammu Head Crew. Dus dat de politie bezet a gebied af. Waardoor de massa bewan, we want Bouta. Santoki go home. Santoki, maar het is er mij bar Santoki. Maar Santoki daar ook zo werkelijk, hè. Dus nee, ik was me. En dan gaan we als dood een kopje thee. Zeg, Melly, yes, Chan. Moet je een beetje thee? Welke thee bedoel je, Chan? Je leest het tekening en Volvo, maar de Arkino, dat een trouwe loyalisten bij de aanwezig en harde nekkie thee. En strijden voor strijd. Wacht, na party dat, hè? Nee, aan een party die je denkt, er zijn meerdere partieën, begrijp je? Dus na party wel gelegen. Na einde dat, ja, oké, zuiver, nee, kijk goed. Wel hem geberekend, takkie, de loyalisten, de die hard NDP'ers, bouwtesten en boutaars, ben dappen, voor power baas, want baas, alibi queens denkt, er zijn paars tot in een laars. In een laars, dat bedoel ik. We Arki, Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. De raadsman, Bart Vies, Erwin Kenhai, van de verdachte. Nee, aan de hoofd naar verdachte, nee, geen verdachte meer. Bij deze veroordeelde Suma DDB en haar reisras we bedoel. Na deze reed de Lano Boutersen, de leider van toen, dan amang Koyeremia taki na 20 tires in zijn buik, maar nu gaan ze in hoger beroep. En het hoger beroep wordt getekend door Bart Vies, waar de loyalisten bij de een beetje gekoefkaviseerd. Omdat dan heb ik Petty Label a gebouw. Dan heb ik aan Dorothy. Fukombar we want Bouta. Santoki go home. Atens Santoki de werkelijk uitzweren. Maar dat Bouta de be want. Maar de want. Zo. Maar dan ook iedereen zei de want. Maar ik bedoel. De ben niet. Zo. Arkido. Waarom kom ik taki? Dan volgens mij inke wild thing Bouters. Best daar also. De hij lukt op een telefoon. De ayere van is mij maar we want Bouta. En Daisy, je gaat niet naar zo willen je daar. In Calibi, dat is maar eigenlijk. Dat is maar nap dat apper. Dat is maar. Hoe dadelijk me kon dat de maar lighter vloed meer aan dat ticket. Zo, dit je mag een dagje. Elke dag is kort, je ziek aan midden in de week, maar zondag niet zo. Je leest a tekening en Volvo. Terwijl is mij maar we want Bouta. Dat Bouta is home. Arno Dorothy.
Je leest a tekening en valvo. Maar in a verzetzaak die daar einde condority. Dat want taki nou na hoger beroep worden aangetekend. En dan zeggen voor a jamu head crew. Den jamu ed. Den purple brain. En a purple rain. Na purple brain. Sure. Purple brain. Dan in de van mening. Hij wordt nooit opgesloten. Nooit elke kolder. Dus hij gaat nooit van baas naar celbaas. Time will tell. Decologisch bekeken. Wel, we barbecue aladesma in a zorg. Ik zou zeggen met groet de verpleegkundige apart. Omdat, kijk, mensen hebben het niet door. Hè. De verpleegsters 3.5 bavaheer COVID-19 situatie. Want telkens maken ze overuren. Telkens moeten ze doortrekken. Het lijkt wel telkens. Nog steeds hetzelfde liedje. Want je schreeuwt die mensen, maar ze luisteren niet. We Amar Ramadin had het al op afstand kunnen zien. Want hij zegt, de Jessie Trang. We see take one player fouing aan de beni. We desma dede worononya de Jessie. Ze zijn hardhorend. En het lijkt alsof ze hun oren hebben getraind in de gym. Je snapt zomaar het dippetap de Anu. Trama het dippetap de Jessie. Hun oor is zo sterk. We uno sabi if na a Manaus of a Delta. Maar er is weer een stijging te constateren in het aantal opnames en meldingen van positief getesten. Daarom schreeuwen ze, maar ze luisteren niet. Daarom ik beetje dat a jeugd, a volk voetamara en ik in de rok op Chisomoro. Want ik berekent dat een groot aantal jeugdigen is zich gaan vaccineren. Want deel ben gevaccineerd aan de Franse kant tegen eerste spuitie. Is dit tek a tweede wang. Dan waren ze dus fully loaded. Helemaal gevaccineerd. Fully vaccinated. En dat is mijn actie Amar Ramadin. Bronvermelding vandaag op morgen ja, in een maand euro bij Radio 10. Zeg minister. Zeg, heeft u die vierde golf al op een afstand gezien? We dan zeggen voor Ramadin, dat travassi no, travassi a golf en kom niet wie. Hij komt te wanen. Omdat, kijk, weet je waarom? Omdat we niet luisteren. Toch? Want if alla day na feesten day dat COVID ook controle, je probleem. Zo. Je leest a tekening en volvo. We arki luku si luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Na zeggen van de volksgezondheidsminister Amar Ramadin, dan is het nodig dat u betreft de voorzorgsmaatregelen. Dat indien u tantjaren wakat op assem model. Dat u begin de voorbereidingen tapu. Dat a vierde golf no de tum sifara. En if a konde zo, dat de mama begin beliot gelijk. Dekolo fawaka. Lockdown e komen te wane baka. Takangami, met tak boy dus. Nee, deko, taxibedrijf full tank commit Miranda. Sang, na tapuri pa a country New York sang. Wat gaat het land weer op slot? Zo. Wij hopen het natuurlijk niet. Decologisch bekeken. Maar if je check Luku, zie en volvo, dat de statistieken is sorry. Dat is de 3 smaak op sa fire. Dus 3 mensen hebben het jammer genoeg niet overleefd in de strijd tegen COVID. Wat maakt dat het aantal voor deze maand alleen al komt op ghetto 69. Dus 69 mensen die voor de maand augustus het leven hebben gelaten om COVID-19. A totale score. Sinds die COVID-19 sakanang en pototo in Sernang. Na 718 mensen in totaal gestorven. En dat hebben berekend vanuit de ecologische dienst. Dat we condoleren alle de nabestaanden en wensen heel veel sterkte toe. Maar de one die de lont toe. Lamper, peepkoru. Sjaak virus lek comedy hour. Lactokeen, pirellictief carbonic contenel. We voorzichtig, vooral if je ongevaccineerd. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Decologisch bekeken. Wel, im geberekend taki. Te sam piki bam kom pichi blam en te sam piki bo. Dan wa maneri ger morala mai de rustig en gangsters op sane niveau. Ta pichi blam sane. We ta piki blam. En San Piki Blam, dat we hier effect voeten aan San Piki Bo. 2 criminelen
criminele Bradiskopu, werkallergische jongens, hebben maandagavond een schot of schoten gelost op een 38-jarige man aan de Lantana-straat. Dat want in Sodom. En totak in Sodom, dat je volgt aan faculteit der ecologische wetenschappen van Pisting Kabalebo, dat Juventus Sabrina, dat u hebben over in Flora. Wel, hij werd gelijk gebracht waar spoed woont. Je weet, bij de spoedeisende hulp. Daarvan Academisch Ziekenhuis Paramaribo. De criminelen, Bradiskopu, waren bij de poort van het slachtoffer. We Arkino. Hij was op zijn terras en het slachtoffer zag kans in het pand te gaan, maar werd toch beschoten. De indringers maakten een halsketting van 60 gram afhandig. Dan had de man lightervloed aan melu teki. Zij bedoel melu. Melu sampasa. Look at the was na mina kisa na begwen shibifo. Was na maar de crimineel denki. Melu aan melu mama. Melu. Zo. De rovers sloegen met de buit op de vlucht. De politie werkt aan een aanhouding omdat ano in wa agustaat we etang. Decologisch bekeken. Maar in geval je twijfel, dat ageert palanti no lip humor na kanti. Want vroeger ik ben shamblam ernstig. Dus if ik berekend, ik go dat mogeen. Ik ga cartouche zaterdag megahertz party. Isabi toch als je een bouwjaar 80 kind bent, dan ken je het. Isabi vanaf 12 uur tot 4 uur, 5 uur in cartouche megahertz party. Dat in berekend dat kotak ik klaar je monitor in zee. Dat Juventus door die gewoon door de dan in een taekwondo niet zo derm. Dan kan berekenen dat in een monitor voor Paisandu Sub-Zero. Dus dat zijn palanti, kopuru, minakanti, zo, palanti. En dat je bent semblam ernstig, dat je niet zakken naar halte vindt. Je zakken op Chimoro vara, dat je kon je controle maar actie plek, maar penomi zakken naar een taxi bedang op Chimé, die potas maar dat je vast mannen. Boya maar si bemoeieres. Maar de tarieven voor de land en dadel. Alantibus is vanaf woensdag Lothar Matthäus 5 SRD. Maar OBS is nog steeds in actie, we Arkino. De nieuwe tarieven voor de landtibussen gaan woensdag in. Dus ik betekent dat als stadstarief, ik go voor 2,50. Go met een Lothar Matthäus, een lotto. Dat zegt Iwan Woon, ondervoorzitter van de organisatie van bus- en boothouders in Suriname. Dus ik betekent dat desondanks het feit dat de tariefsverhoging woensdag ingaat, zijn de bussen nog niet ready. They're not ready. Gota pastrati, they're not ready. Ete voete put na lanti. They're not ready. Waarom zijn ze nog boos? Hadden ze nog wat moeten krijgen? Elisa tekening en valvo. Decologisch bekeken. En dan naar zeggen, voor Atori en onderzoek in en toe. Want look hoe alle de mensen de tapastraatcode. En van hier en daar en overal. Plus wij in de wereld. Is dat toch unelli naar hem zomaar. Wij in de wereld. Want je leest boek. Je leest een tekening. Dus maar dat look naar deko. If je naar vakade. Want no man dat bij een VCB een brief taki. Want voerman jump abra askotu voor boutersen. Niemand gaat dat geloven. Probeer dat uit te leggen aan een doofstomme kat. Hoor? En die doofstomme kat zelf gaat weglopen. Weet je waarom? Omdat hij in een spraakmakende zaak. Pe ome mama gerekend taki wan lukunya wan lala wan echte lala imnyang. Om over die schutting thuis te springen bij bouters. Dat je gogo voerwapen, dus Samsa precies. Met 2 van de 3 verdachten. Die volgens de rechtscommissaris onrechtmatig waren aangehouden in de wapendiefstal thuis bij de ex-president Bouterse, blijven achter slot en grendel. Van je bedoelt dus vrijstelling, de nokisa vrijstelling. Met kan beginnen de bokisa vrijstelling, maar na shwaki shwa ada adoshe, no shwaki nee, da adoshe, ano shwaki DJ. Dit heeft het Hof van Justitie beslist. Het Openbaar Ministerie was vrijdag in beroep gegaan tegen de beslissing van de rechtercommissaris, waar het Hof heeft onmiddellijke invrijheidstelling gelast van Kenneth J. De verdachte GA en AG blijven aangehouden en hun verzoek tot vrijlating, vrijstelling, de vrijstelling, de nokisa vrijstelling, zo.
Jullie tekening en Volvo van de 7 verdachten in deze zaak blijven 6 ingesloten. Decologisch bekeken. En kan de je vrede seki ede of seki weven? Want is dat a king of love songs be singa chutak seki ede seki weven du leki lau. Nee, betrek doe gewoon. We arkino, den crimineri bradiskopu luku emek overuur. We luister. Een echtpaar is vorige week in zijn woning te Efram 7 beroofd. Een rover nam een gouden ketting, een trui en een pruik. Zang? Nee, even stop. Nee, even stop. Want eigenlijk een roversorganisatie overgaat laboratorisch. Ontoelaatbaar gedrag. Want volgens mij, de ma abif beleg een persconferentie over laboratorisch. De Vereniging van Rovers maakt hierbij bekend dat zij zich distancieren van deze schaamtelijke handeling. Zo, het echtpaar is in zijn slaap verrast door een man die het raam had opengeschoven. Hij heeft via Windows 2021 een pruik weggenomen. Vervolgens rukte de man de halsketting van een van de bewoners weg. De man en zijn vrouw, die plotseling daar stonden en schrokken van alles, kwamen in een worsteling met de dader. De dader wist echter te ontkomen met medeneming van een gouden ketting, een trui en de pruik. Dus volgens mij, alles mano is elkaar pruik. Dus kan de een Batman gel. Snap de Batman gel, een Batgel. Batgel wan weer toepat draai wan trapruik. Dus dan mag gebruiken eenmaal met de tapakapu. Mi piki wan san, dan komt teka pruik. Want een pruik, mi schatje, kan gebruik. Zo. Jullie tekening en Volvo. Decologisch bekeken. Je moet abi respect, die aherwet, wens je na inspect, in de mag tegen awet. Je moet abi respect, die aherwet, dus ze inspect, je go fadonaini, afadona, inspect fadonaini, afadona, inspect stref, kon fadonaini. De politie van Nikeri. Dus kom actie de man op in Nikeri, zij is groot, een naar klein, een naar blok A, de man naar Waldek, alle de man MSD, dat be plus me bar langs te onder de korte, dat be suma elfene, ja, nee waar, zo, PA, me bedoel, we luisteren nou. In waar, in mijn geregen dakkie. De politie van Nikeri heeft vrijdag diverse locaties van Nieuw Nikeri de orde moeten handhaven. Tuurlijk omdat Anno Inua Agustaat wetang. Op een adres in Voorland Waterloo bleek dat een feest gaande was, waarbij er luid muziek werd afgespeeld. Het bleek te gaan om een Wacht even. Even naar ernstig de man. Dat is nou een mafkapi Esther bij Abba feestje. Waar was dat feestje? De politie heeft dat feestje. De politie heeft krachtens de wet uitvoering burgerlijke uitzonderingstoestand de hoofdbewoner geverbaliseerd ter zake overtreding van het feestverbod. Hiermee heeft de politie bewezen dat zij optreden zonder aanzien des persoon. Maar mina inspect, dat wat? Ja, maar isap me toch, dat wat? Maar jullie collega, dat wat? Zo, je begrijpt het, dat wat? Zo. In Nikeri. Decologisch bekeken. Wel, ik denk dat we deze mensen moeten vragen hoe ze het doen. Omdat je hoort het tegenwoordig niet meer zo vaak. Want an nyenge a laatste king kritigwiti en mek tak bigi trobi e kong en we jere tak trouw e broko. Wat is er met die relaties tegenwoordig aan de hand? Zijn ze niet meer gemaakt met cement? Schijf ze eigenlijk? Eigenlijk dan een beton rond ijzer in. Maar adis bestort naar een boom kolom, ringbalk en een lukelijk wat trilnald bendeni. Want het echtpaar Gamput Seumar is zaterdag in verband met het 50-jarig huwelijk gehuldigd. Dit meldt burgerinformatiesysteem van Wanica. Wat hem geberekend taki. Balwant Gampat zag het levenslicht op 1 oktober 1949. Dus aan november, taki amasi, een grapje meki. We arkino. Hij komt uit een gezin van 13 kinderen, 9 jongens en 4 meisjes.
van wie hij het zevende kind is. Dus kan die de kapje zo. In de kapje zo youth sedation is maar bij Mickey Mouse toen der tijd. No? We arkie nou. Vanaf zijn 15e jaar heeft hij ongeveer 7 jaar paddy geplant op landsboerderij. Vervolgens heeft hij gedurende 37 jaar zijn krachten gegeven aan het ministerie van Onderwijs in de functie van exterieur verzorger, dat we bedoelen tuinman. Op zijn 22e stapte hij in het huwelijksbootje. En 50 plus 22 is 72. Dat want taki, ja. 22 was hij toen hij heeft gezegd ja. En hij heeft die ja gehouden. Samen met zijn vrouwtje. Begrijp je? Dus er was geen Facebook, Instagram nog bij de, WhatsApp, cellulair nog bij de. Dus je begrijpt het geen stukken makkelijker. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. 50 jaren aan een 50D. Ta. Pa. Dek. En als je niet gevoelig bent voor kunst, dan kan je ino begrijpen bepaalde zaken. Maar Arki Luku zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Kunstenaar Anand Dwarka overhandigt de schilderij aan de president. Want kijk, je weet, ik ben heel jong mijn talenten gaan ontdekken. Want toen was ik bij Potlood en Penseel. Het heet nu Nola Hatterman Instituut. Maar ik gebruik dat theorie op talent. Boefroeku im leerjupje ontplooi dat hij. En daarom ik asande belangrijk. Want kunst is een deel van onze cultuur. En daarom ik kunst nou als aan waardeer. Zo. Jullie is haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En doe je het goed, dan doe je het nooit met spoed. We Arkino, aanpak van de problemen in het onderwijs in het binnenland zal tijd kosten. We de kleine problemen kunnen in samenspraak met desbetreffende actoren worden opgelost. Begrijp je? De anoa actoren, dat want aki, des massa e play een rol voel je los asan op of de instanties, dat we bedoelen. Zo, we Arkino, maar de biggie probleem. Dat want tak wabif go set san bununus hara leen spang. Dat zegt Gracia Valis Ormskerk. Want im gebreken taki. Zij is directeur van het ministerie Algemeen Vormend Onderwijs. Want im gebreken taki is daar directeur van onderwijs. Dat tak luister. Dit tak over het achterland. Nee, het binnenland. We bedoel. Dat im staat erbij stil. Taki wallo factoren play. Waardoor het onderwijs nog kan dit op een bepaald niveau of tempo. Maar uno kan napu daw neuro konen wat anders gaat het steeds silo. Zo. We aanpak het eist wel een beetje tijd. Dus heb geduld. Wat je bedoel? Heb geduld. Lolomi pitching. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En ze zijn geadviseerd om hun radiator te checken. Om te kijken als die fan goed blaast. Fulukutak den thermostaat novatie. Wel, im geberekend, ze waren allemaal gevraagd het hoofd koel te houden. Dus kan dit de edible fire is habitok. Want je hoeft de et no good, et gaan. So, maat, sick, et no good. Maat, sick, et no good. Hold your voice. Maat, sick, et no good. Maat, sick, et no good. Nou, maat, sick, et no good. Maar desondanks een politieke organisatie, NDP, beroepen alle den boutist en boutaris op om het rustig te nemen. Simmer down, simmer down, simmer down, simmer down, simmer down, simmer down. Je better control je temper. Zo. Je leest een tekening en Volvo. Maar het koel houden. Aan de taki a thermostaat voor de edible vaseline. Maar ik gebruik een koef kavisatie de man bewaan voorkom. Daarom ik de actie aanhang. Voor NDP, je weet hoe ze denken. Ze denken niet. Dus dat ik luister, de relax, no doe gek. No seki edit, no seki wave, no doe lekkie lauw. Decologisch bekeken. En het is summertime, dus mensen drink genoeg en zorg goed dat je weer wat bescherming. Tap you ede, want het is na summertime and the weather is fine. Look how the sun still shines. Weet je zie. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Professor in
Eindecologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek.